jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketiet. Als er een grote vrachtwijn voor uw huis stopt, willen Ronke en ik de verzels even insjen. Maar de baas van de auto komt jeder waarom dat we tocht hien. O jee. Tomke mandje altijd blier, Tomke meiding krulint hier, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. De vrachtwijn. Tomke en Romke rennen de kamer in. Wat is dat nou? De grote bank is voort. Waar is de grote bank, Tomke? Ik weet het niet, Romke. Van de morgen wierde er nog. Misschien had een dief de bank stellen. Oh, Cornelia komt hastig de kamer in. Ze zit op een klok. Och, Heden, is het al salet? Cornelia, Ik moet opzitten. Cornelia, de grote bank is voort. Nog is dus net meer voorlezen op een bank. een dief had dus bank meegenomen. Toen was het gauw de politie bellen. De bank is net stellen, Romke. De auto van de kringloop had hem van de morgen ophellen. Ophellen? Ze mij uw bank net ophellen? Oh, de bank wie oud en heel door stikken, Tomke. Ik heb een nieuwe bank kocht. En waar is die nieuwe bank dan? Ik zie niet. Een grote vrachtauto brengt daar de nieuwe bank. En boet ze hem nog maar even lekker boeten door, dan kan ik de kamer schemaatje. Tomke wil in een zandbak bootje. Hij neemt de grote vrachtwijn mee en een bankje uit het poppenhuis. Ik weet wat, Romke. Dookepers de nieuwe bank en die maakt dan bij mij in een vrachtauto. Mijn best. Oh, wat zie ik daar, een mooie bank. Die wil ik hebben. Maar hoe krijg ik die bank in mijn huis? Hij jou een nieuwe bank kocht? Ik breng de bank wel thuis, ja? Maar mijn grote vrachtwijn. Hier is wat geld. Dank u wel. Tomke krijgt een poortje vol zaan van Romke. Dat is het geld. Hij leidt het bankje in de vrachtwijn en riet de hele zaanbak terug. Aan de kant, ik ben de chauffeur van de vrachtwijn. Ik kan naar je bank. Oh, we binnen er al. Uitladen. Ineen riet een grote vrachtwijn de straat in. Hij stopt het voor de deur van Cornelia. Cornelia heeft gauw naar Boetenta. Wat een grote vrachtauto, Romke. Zou daar eens naar je bank in zitten? 2 mannen stappen uit. Ze doggen de achterkant van de auto open en hel je er een naar je bank uit. Breng de nieuwe bank maar in de kamer, man. Wil je met een kopje koffie, ha? Ja, Dat willen de mannen wel. lekker. Ja, Eerst tillen ze de bank uit de auto en op een karke rieden ze hem het huis in. Ik wil even in de vrachtauto zien. Doe ik, Tomke. De klep stiert nog open. Ik kan er net in komen, Romke. Ik ben te liets. Ik net. Ik spring er gewoon in, Tomke. Pas op. Daar kom ik gewoon. 1, 2, 3. Romke neemt een omloop en dan springt er zo heeg als er kan de vrachtwijn in. Ik ben er. Ik ben er, Tomke. Wat zit er in je vrachtwijn, Romke? Wacht je. Dan zal ik even snuipen. Al je tafels en stoelen en een kast en een bed. Oh, je lekkere bankjes van mij. Daar is Cornelia weer, met de beide mannen. Ze hadden koffie op. Ze doggen de achterdeur van de vrachtwijn dicht en stappen in. Oh. Even later riet de auto voort. Oh jee. Cornelia? Romke, die zit... Ja, waar is dat ondogenske hondje? Romke zit nog in de vrachtauto.
Wat zeist u daar? Romke zit in een vrachtauto en een auto is voort. En dan zien we Romke neer. Waarom? Oh, die domme Romke. Nou, net goelen, Tomke. Het komt al hier wel weer goed. Cornelia pakt haar mobiel en drukt op de knopjes. Ja, mijn transportbedrijf ben ik ook bankje thuis. Ja, mij Cornelia. Romke, uw hondje zit toch achter in de vrachtwijn? Wat, zit hij al? Een hond zat in de auto? Oh, maar die hoort net raden. Ja, hij heeft er stiekem inkoopt. Oh, dat is net een jongen. Nou, wie komt er aan? Oh, je komt gauw even om. Ja, wie zorgen je zo? Hartstikke mooi. Dag hoor. Na 5 minuten stiet de vrachtauto weer voor de deur. De man door gouden klepiepen. Romke springt eruit en jouwt Tomke slikjes. Sabliet in er. De man met een luidje. Oh, stoute Romke. Die vrachtwijn is van nieuwe tafels en stwollen en voor kosten en banken. Maar net voor hondjes. Nou, en nou maar gauw op uw nieuwe bank. Dan zal ik voorlezen. De nieuwe bank is prachtig en heel zeft. De egen van Tomke vallen al haast dicht. En die van Romke ik al. En als het verhaaltje uit is, dan giet het van... Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. De dokter. Heeft op pine of bist ziek? Dan moesten naar de dokter zijn. De dokter onderzoeken daar. Misschien moest wel een drankje hebben. Eerst krijgt Marieke wat roesje, maar hij hoe waar nou de baas is voor de televisie. Dat lost mem op. Maar dan wordt het op een hele andere manier als tocht echt gezellig. Romke, dat mag je net. Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Gezellig. Ik ben benieuwd wat het Joen werd. Wat bedoelt hij? Het voetbalje. Het Nederlands elftal met Joentje in Italië. Is dat op televisie? Ja, vanzelfs. Hartstikke belangrijk. Wil ik al even zien. Oh, en hoe laat is dat? Het begint al om zo'n uren. Om zo'n uren? Maar dan komen de broertjes. De broertjes? Waar binnen dat nou weer? Oh, lieve, dat is een bijna-programma op de televisie. Ja, heel leuk. De broertjes. Dat zag ik ons ook altijd. Nou, dan slacht het nou maar een keer oor. Ja, hey. Dat kan ik zijn heid zitten. Dan slaat hij het voetbal niet maar een keer hoor. Dat komt ook wel eens weg. Ja, nee, maar dit is een belangrijke wedstrijd en die wil ik net missen. Wist wat? Zo pier ik naar de broertjes zien. Dan maakt het bij hem wel even zien. Gezellig, te jaren. Misschien wil Piers in hij het voetbal in Ekkeltje. En hij dergelijke goed in gaan. Gezellig te jaren. Nou, houd nog maar op. Dit wordt haast nog maar gebieden om dat stomme voetballen. Ja, of om die stomme broertjes. Nou, let u zo eens lotje. Wat wint die maar je televisie zien en wat verliest die gaat naar de bolje. Zullen we het zo doen? Ik vind het een goed idee. Maar eerst Marieke. Oké. Eerlijk lotje dan? Ik heb wel €1. Kop of munt? Kop. Best. Dan heb ik munt. En het wit? Munt. Oh.
Marieke Doost, woen. Jee, mooi. Dan heb ik de broekjes zien. Dus. Nou, maar hoop je dat Pier zien heid het voetbalje zien wil heid. Hij mij eerst wel even vreegje. Marieke haar huid zet dadelijk de diekoer naar de boerlje. Even later komen Pier en zijn man bij Marieke en die trollen door. Hoi. Nou, dit is me ook wat. Worden we ons eigen huis uitjagen door dat stomme voetballen. Maar misschien moeten we hier wel even de broertjes zien, dachten we, samen met elkaar. Wat stou het voetbalje in het zien? Nee, hè? Kan me niet schelen. Ik zocht de broekjes liever. Oh? Nou, waarom dat dan nou niet? Wat net? Nou, de televisie. Ik heb mijn hoorn niet in. Hij dat niet. Hoe kan het nou? Zocht eens op het oren net. Ik niet. Hij doet het net. Is er stikken? Nou, hoe kan dat nou? Is de stroom er al misschien? Door de lampen zo'n? Nee, die doet het ook niet. Geen stroom dus. Daarom dacht er niet. Nou, dat hebben wij weer. Zullen we een keer gezellig met elkaar zien? Eerder geen stroom. Maar hoe je dat bij hem? Hij heeft wel stroom? Zat de Sjen is bij elke niet in de stroom er. De hele stritten. Het is een grote steuring. Nou, daar winnen wij alweer. Het is meer wat. Kijk nu de wedstrijd begint. Ken ik net, broeder. Nou, zonder eens gezellig zitten, gaan we dit weer. Gezellig zitten? Ja. Je moet gezellig zitten. Nou, ga zitten dan. Hij maakt het gezellig. Erger je die net, man. Wat is dit? Wat krijgen we nou? Ja, mem, leuk. Mens, erger je niet. Dat dachten we. Het wordt net lang of allereerst zit ze vol vuur te spelen. Pier, Marieke en de beide huiden en memmen. Lietse Lies had ze ek ophellen, want die koer net al in het thuis bleven vanzelfs. En Bijke de hoen zit ek al bij de tafel. Die kreeg het uit een trog een koekje. De lampen in de huis binnen al lang aan, want de stroom die is er al weer. Maar geen ien tinkt meer aan de televisie. Ze speel je ontlet in de joen. Geen ien wilde mij ophouden, want ze had net vaak zo'n gezellige joen. Misschien zit ze nou overal te spelen. In het hele dorp. Als overal de stroom draaien, dat zou leuk wezen. Ja, en ek in Oorentwerpen. Misschien wel in het hele land. Of in heel Europa. Of op de hele wereld. Ja, dat zou een goed idee wezen. Dat massen ze invieren. Een spultje daar voor de hele wereld. Ja, en dan net voetbalje, maar mens erg je niet. Ja, kunnen wij dat net regelen? Jawel, heel eenvoudig. De stekker eruit. De stroom eraf. Dat is leuk. Dat zou mooi wezen. Het slaat. Mijn vriendjes aat, eten heel graag bletjes. Geen bletjes van de bemmen, maar bletjes van het slaat. Mijn krientjes at, mijn krientjes uit, mijn krientjes at en uit. Eten heel graag bletjes, eten heel graag bletjes. Geen bletjes van de bjemmen, de bjemmen, de bjemmen. Geen bletjes van de bjemmen, maar bletjes van het slaat. Mijn krientjes at, mijn krientjes uit, mijn krientjes at en uit. Eten heel graag bletjes, eten heel graag bletjes. Geen bletjes van de bjemmen, de bjemmen, de bjemmen. Geen bletjes van de bjemmen, maar bletjes van het slaat.
Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou.